Wat te snoeien in november in de tuin? Nou, november is natuurlijk wel de maand van het bladverliezen. Dus laten we het eerst maar eens even hebben over de bladverliezende struiken en bomen. Kijk, eerst even de logica erachter. Hè. Op het moment dat jij dat bladgroen ziet verdwijnen, dan is die plant, de suikers die in dat blad zitten, aan het opslaan in de twijgen en de wortels. Dat is weer zijn voeding, hoppakee, voor volgend jaar. Vervolgens is hij dan eigenlijk het punt van het blad wat aan de twijg zit, aan het afgrendelen. Nou, dan is het eigenlijk klaar. Dan zie je dat blad geel worden, rood en op een gegeven moment bruin. En dan valt het af. Dat is dus het moment dat jij kunt gaan snoeien. Dus je hoeft niet per se te wachten dat ook al dat gele bruine blad eraf is. Kijk, dat is al afgegrendeld, de suikers zijn al weg. Dus hoppakee, dan kan jij aan het snoeien. Oh, maar dan mag je dus nu ook al gaan snoeien. Ja, deze Magnolia stellata, want dat is het, met die witte sterachtige bloemen zo vroeg in het voorjaar, die heeft al zoveel blad verloren en is al zo vergeeld. Ja, die is al lang al klaar, die is al in rust en natuurlijk is er een klein beetje groen in, dus weet je kan het ook nog heel even afwachten tot hij alles kwijt is, dat je het goed kan zien. Maar als het nou een mooi weekend is of je hebt een paar dagen vrij en je denkt, ja, hij moet echt even aangepakt worden, dan ga je het gewoon lekker doen, hè? Niet over twijfelen. Bij deze Magnolia overigens zie je ook alle dikke knoppen er alweer in zitten. Dan raken mensen een beetje in de stress vaak van, wow, gaat het allemaal wel goed? Want ja, misschien gaan we vorst krijgen, hè? Niet over nadenken. Die knoppen horen daarin. Is elk jaar hetzelfde. Vorst of niet, hij gaat zeker in het voorjaar weer bloeien. Ja, en dan ga je natuurlijk bedenken van, oké, maar hoe gaan we dat dan snoeien? Hè? Niet per se alleen de Magnolia, maar ja, alle struiken. Nou, daar hebben we natuurlijk meerdere video's over. Hè? We hebben in de shop op tuinmanieren een zoekfunctie. Kijk er even naar. Even in het kort. Rechtopgaande twijgen, zoals je hier ziet. Dat zijn van die scheuten die gaan dwars door die kroon heen. Haal dat lekker weg. Kruisende twijgen. Nou, hier zit er toevallig één. Die kan je wegknippen. En als die veel te groot is, dan ga je van de verste punt. Dan ga je bijvoorbeeld, neem deze twijg. Dan ga je daar vandaan kijken, oké. Hier bij zo'n zijtwijg kan die weg, want die gaat dan de rol overnemen van datgene wat je hebt weggeknipt. Is je dat nog niet genoeg, dan kan je zo'n hele tak wegknippen, maar zorg dat het model in stand blijft. En gun jezelf goed gereedschap, maak mooie wonden. Kijk, de blauwe regen, die is nog wel aardig groen, hè. En in dit geval is hij al mooi gesnoeid, eerlijk gezegd. En deze zou ik zelf niet zoveel mee doen. Maar als jij nou blauwe regen in de tuin hebt met scheuten van een metertje of 3, 4, 5, want dat doet hij zomaar. Knip dat alvast rustig weg, hè? Ook al is dat nog wat groen. De basis laat je nog heel even staan. En datzelfde geldt voor de klimroos. Kijk, die klimrozen, die zijn aardig uitgeschoten, hè, dit jaar. Ik bedoel, het is een goed groeiseizoen geweest. Maar we weten niet hoe de winter zich gaat ontwikkelen. En daarom zeggen wij, uit voorzorg, knip nou een beetje de helft van die lange twijgen, knip dat maar een beetje weg. Alles wat overhangt, wat naar beneden komt. Als je de helft een beetje weghaalt, dan is het gewicht wat uit die twijgen. Als daar namelijk storm of sneeuw op zou komen, ja, dan heb je kans dat het een keertje uitscheurt. Gebeurt in de praktijk niet heel veel hoor, dus je hoeft er niet bang voor te zijn. Maar het staat ook altijd wel weer opgeruimd en netjes. Maar ja, ik ken ze ook die dit ook weer fantastisch vinden. Dat hele ruige en denken, weet je, nou, wat mij betreft, laten we dat lekker de hele winter zitten. En knip ik ze pas begin maart. Dus je mag vanaf nu gaan snoeien, maar pak gewoon het moment en doe het op de manier zoals jij het leuk vindt. Hé Jur, Oh, ja Kaat. maar hoe zit het dan met bij het stoplicht linksaf en het derde oog pas knippen en volle maan? Ja, daar gaan we bij de klimrozen niet op letten. Hè? Dat verhaal is natuurlijk dat als je knipt voor een oog wat aan de buitenkant zit, dat hij van het voorjaar ook bij die knop als eerste gaat uitlopen. Dat is wel zo. Maar ja, dan ga je bij dit soort planten daar niet op letten. Dat is ook geen doen, eerlijk gezegd. Dit is wel trouwens het verhaal, hè, wat ik net vertelde. Je hebt een overhangende tak zo en als dit hier gewicht op komt, maar moet je even kijken hoe lang verder naar beneden kan gaan en hij scheurt nog steeds niet uit. Dus je moet er niet te bang voor zijn. Maar wat ik dus bedoel te zeggen, knip gewoon een deel eraf. Ja, en dan, kijk, dan blijft hij ook beter staan. Ditzelfde geldt ook voor de struikroos en de roos op stam. Maak ze maar even wat korter en van het voorjaar krijgen we dan weer de echte snoei. Maar we houden die op de hoogte, hè. Lieve tuinvrienden en vriendinnen, mag ik heel even de aandacht.
Ik wil het even met jullie hebben over onze nieuwsbrief. Abonneer je daar nou op. Want je krijgt automatisch de meest actuele tuininformatie. Hij is superleuk geschreven, humor. En er zitten allerlei kortingscodes in. Dus doe jezelf een plezier en ook ons natuurlijk een klein beetje. Klik hier ergens op een button. Kaatje regelt dat wel. En schrijf je in. Hoe vaak moet ik dit nou nog zeggen? Dan even over de vaste planten in de borden. Ten eerste, gebruik je gezonde verstand. Je weet, als het goed is, dat alles wat je afknipt van een vaste plant geen probleem is, want volgend jaar komt hij gewoon weer terug, wat jij ook doet. Tweede is, als jij gaat kijken in de borden, nou hier bijvoorbeeld, ja, die vind ik zelf nog heel erg mooi, de aconitum. Daar staat nog een Trichirtis, echt zo'n waanzinnige najaarsbloeier die je bijna niet ziet. Alles wat nog mooi en fruitig erbij staat, laat lekker staan. Mooi. Alles wat jou irriteert en bruin wordt en omvalt, dat je denkt, ja, maar daar ga ik niet de hele winter tegenaan kijken, knip je gewoon weg. Zo simpel is het. En dat mag je in principe de hele winter doordoen. En als jij denkt, joh, ik heb er helemaal geen zin in, dan laat je hem lekker helemaal rustig in elkaar zakken en dan pak je hem pas aan zo rond begin maart. November is dus ook echt de maand dat je ook alle bladverliezende heesters en bomen kunt gaan snoeien. Dat geldt dus ook voor de fruitbomen. Appels, peren. Je ziet achter mij een prachtige appel. Ik denk 50 jaar oud minstens. Maar kijk even naar die opgaande twijgen die er allemaal in zitten. Knip ze lekker weg. Maak het maar kort. Dan ziet het er ook voor de winter wel weer netjes uit, eerlijk gezegd. En dan gaan we nu naar de druif. Kijk, de druif, ja, op het moment dat het wordt februari, dan komt die sapstroom op gang. En dan, als je hem dan gaat snoeien, dat weten we, dan komen er allemaal druppeltjes uit. Dat noemen ze bloeden, maar is niet ernstig. Hebben we het al vaak over gehad. Maar nog steeds zijn er heel veel mensen die denken, ja, maar ik wil het gewoon niet. Nou, ook goed. Wat je doet, je hebt een aantal hoofdtwijgen. Daaruit vandaan komen de zijtwijgen en die verlengen zich elk jaar weer. Nou, dat zien we hier bijvoorbeeld. Ja. En dan knip je dat af op zo'n, maak even een beetje ruimte, zo, kijk. Op zo'n 20 centimeter, dat laat je staan. Je kan ook de lengte van je snoeischaar ongeveer nemen. En dan daaruit vandaan gaat hij dan van het voorjaar weer uitlopen. Dit snoeiwondje, dat droogt in de komende maanden. Op het moment dat dan die sapstroom op gang komt, ja, dan is dat uitgedroogd en dan kan het niet meer naar buiten. Dus als je dat wil voorkomen, dan moet je in november gaan snoeien. Ja, en de druif is wel het simpelste, hè? Hoofdtak, pak korte zijtwijgen en je bent klaar. Daar moet je naartoe. Nou, gaan we doen. Kijk, dan hebben we natuurlijk ook nog de bladhoudende planten. Vorstgevoelige, zoals de vingerplant, de Viburnum tinus. Bij strenge vorst kan je ook best nog een beetje beschadigen. Snoei ze maar niet. Doe dat gewoon lekker na de winter. Sterke jongens, de bladhoudende ligusten, de laurieren en zo. Weet je, als daar allemaal nog lange scheuten aan zitten en je wil ze weg hebben, knip lekker weg, joh. Dat boeit niet. Kijk, dat helemaal terugzetten, wat je doet met hele oude hagen die je wil verjongen en zo. Weet je, doe dat nou lekker na de winter, zo'n beetje begin maart. Wij geven wel een seintje. Maar als je dat nu doet, zit je de hele winter een beetje tegen een kale bende aan te kijken. Dat wil je ook niet, dus laat het lekker staan. Jonge scheuten, lange scheuten weg, de rest heel even mee wachten. Heb je nu nog twijfels? En die zijn er natuurlijk, want jij denkt, ja, maar je hebt de sering niet besproken. Of ik mis de vijg nog en wat te doen met die olijfboom. Nou, kijk dan even op ons YouTube-kanaal. Ik denk dat we wel 300-400 video's hebben, alleen al over snoeien. Dus, ach, die voor jou zit er vast wel bij. Toch, Kaatje? Zeker weten.